De vreugde over de vakantie wordt niet altijd gedeeld door de ouders, die vaak moeite hebben om hun kroost in de lange zomervakantie bezig te houden. In Zwolle biedt Jeugdland uitkomst. Jongens en meisjes van 4 tot 14 jaar kunnen hier 3 weken achtereen elke dag bezig zijn met materiaal dat weer door ouderen ter beschikking is gesteld. Met overgave wordt er geplakt met papier of gekliederd met klei, wat natuurlijk veel mooier is. Op een oppervlakte van 7500 vierkante meter zijn 4 tenten geplaatst waarin de kinderen zich op 100 verschillende manieren kunnen vermaken. Sommigen kunnen ook in de vakantie alleen maar goed werken in de schoolbank. Maar wie om appreciatie vraagt, moet voorbereid zijn op een resolute afwijzing. Het blijkt mogelijk om in deze ruimte een zeer serieus spelletje schaak te spelen, te midden van het lawaai, dat onder andere gemaakt wordt door de jongens en 1 meisje, die gezamenlijk en in vereniging van hout een ultramodern kunstwerk in elkaar slaan, terwijl vlak ernaast een ander groepje vol hartstocht stukken steen in puin hakt. Maar dat mag hier allemaal. Met groot psychologisch inzicht zijn hier juist die attributen neergezet waarmee kinderen de grote mensenwereld kunnen imiteren. En zelfs uit een kapotte piano komt nog muziek. Jeugdland is een fijn land. Een droomland. Thank you.